Ik doe het dus met mijn eigen stem. U kunt het achterin zo horen. Dit is mijn normale manier van praten. Niet thuis, maar dus in deze omstandigheden. De aanleiding is duidelijk. De prachtige tentoonstelling die vandaag open gaat, gisteravond geopend is. En die zeer verrassend is. Daar sluit ik bij aan, daar knoop ik bij aan. Omdat de essentie eigenlijk al in de titel van die tentoonstelling ligt. Zijn de middeleeuwen in het noorden anders? Nou, dat vraagteken, dat bedenk ik er nu bij. Dat vraagteken bestaat hier niet. Men deelt het ook gewoon mee. En dat is dus eigenlijk ook een discussiepunt, waarbij ik de uitslag best kan vermelden. Daar hebben ze gelijk in, om daar geen vraagteken achter te zetten. De vraag is natuurlijk wel, in hoeverre anders en in welke opzichten dan anders? Nou, daar ga ik het niet over hebben, maar ik vertel dus eerst toch even als brug wat die tentoonstelling zo bijzonder maakt. En dan nog los van het feit dat er veel dingen te zien zijn die eigenlijk nog nooit eerder zijn vertoond. En zeker niet in zo'n verband. Dus dat maakt het al tamelijk uniek. Maar vooral, en dat is voor mij de essentie, en ik neem aan voor iedereen uiteindelijk, dat hier wordt getoond het tegenwicht in, of het staat natuurlijk in combinatie met elkaar, tegenwicht tegen de eigen geschiedschrijving van Friesland en de Friezen, zoals die zich ontwikkeld heeft vanaf de middeleeuwen tot nu. En wat er in feite eigenlijk aan houvast nog bestaat. En wat voor tastbare voorwerpen wij hebben. En wat voor zaken. En u weet, daar zit een spanningsveld tussen. Dat is niet speciaal een eigenaardigheid van Friezen. Dat zie je in de hele wereld. Dat men het eigen verleden naar zich toeschrijft. En dat is meestal in positieve zin. Van men heeft superieure eigenschappen, die hebben tegenslagen gehad, vijanden zijn er geweest, men heeft ze overwonnen en men heeft een geheel eigen karakter ontwikkeld. En dat is heel bijzonder en daar wordt dus heel veel geprojecteerd naar het verleden. Al in de middeleeuwen hadden wij geen vorsten, graaf, dit en dat wilden we ook helemaal niet hebben. Alleen wijze mannen onder een boom die eens in de maand besluiten namen, dat soort werk. En dat is heel uniek en dat is nog steeds, zijn Friezen de meest vrijgevochten mensen die je in het huidige Nederland kunt aantreffen. En buitengewoon gebrand zijn op aanslagen op hun eigen identiteit en eigen cultuur. Laatste voorbeeld, de blokkeerfriezen. Heel duidelijk voorbeeld. Dat waren geen racisten hoor, als u het mij vraagt. Dus u weet dat verzet van die blokkeerfriezen, maar dat waren verdedigers van hun eigen identiteit. Men kwam hun volksfeest afpikken. En daar is geen sprake van, dat nemen we niet. Dan hebben we ook een alternatief recht. Dat hoort er ook altijd bij. Eigen rechtspraak hebben we dan. En dan doen we dat. Nou, dat is zeer in botsing met de rechtsstaat van nu. En er is terecht opgetreden natuurlijk ook. Maar het is een kenmerk van het feit dat. Daar moet je meteen bij bedenken overigens aan de andere kant dat Friese nationalisme, en u weet die Friese, dat was vanaf de grote rivieren, Katwijk, Leiden tot aan de Eems en nog verder, de Wezer. Dat hele gebied, dat was Friesland allemaal. Dat heette Friesland. U weet, in het huidige Noord-Holland hebben we nog steeds West-Friesland. Dat is nog een herinnering aan dat enorme rijk in die zin. Dat je met een punt zit dat Friese nationalisme, dat het sterkste is regionaal in Nederland van heel Nederland, dat is heel duidelijk, dat niet heeft geleid tot dat regionalisme dat je in Europa ziet, dat een uiterst agressief karakter heeft. En dat aanslagen doet. Denkt u aan Baskenland, denkt u aan Tirol, denkt u aan Catalonië. Daar ziet u echt agressieve bewegingen die zich willen afscheiden met hun eigen cultuur en die ook het geweld niet schuwen. Er zijn voortdurend geweldincidenten, soms heel ernstige. Denkt u aan Baskenland, wat toch heel lang vreselijk geweld heeft laten zien. Dat hebben we in Friesland nooit gehad. Ja, in de middeleeuwen even, maar toen vochten iedereen met elkaar. Dus ik bedoel, al die machtsgebieden waren met elkaar in strijd. En vooral Holland en Friesland, Warns wordt dan nog. Kijk, en dan heb je meteen dat Friese nationalisme. Daar heeft men een monument opgesteld, 1345. In Warns zijn de Hollanders in de pan gehakt. En dat is dus in de moderne tijd is dat gebruikt en uitgebreid. Zelfs op onwenselijke wijze op een gegeven moment in de 20e eeuw. Dat er een soort ultra-rechts nationalisme zich aan ging vastknopen. En dan wordt het een beetje link. En dan is ook weer heel kenmerkend voor Friesland van, ja, dat willen we niet hebben. Dat is niet de bedoeling. We willen het best herdenken. Dat vinden we leuk, dat vinden we belangrijk. Maar zo gauw het dus te ver gaat, schaart Friesland zich heel nadrukkelijk in de rechtsstaat Nederland. Van afscheidingsbewegingen, daar is eigenlijk nooit sprake van geweest. Zelfs zo sterk dat Friezen de spot drijven met hun eigen nationalisme.
U kent het Oera-Linda-boek. Dat is een prachtige vervalsing uit de 19e eeuw. Opgesteld door een paar mensen. Nou, ik ga geen details verder vertellen. En dat is een quasi-chroniek van de familie Over de Linden. En die zouden in de vroege middeleeuwen hier een cultuur gevestigd hebben. De exponenten daarvan zijn. En dan is het dus echt een prachtig boek om te lezen. Er staan moderne uitgaven van allemaal. Daar zijn heel veel mensen ingetrapt. Die dachten dat het echt uit de vroege middeleeuwen kwam. Dat Oera-Linda boek, dat is Fries. Oera-Linda. Ja, dat ga ik verder niet nadoen. Maar dat betekent dus uit de linden. En daarin wordt beweerd dat de beschaving in Europa is na het verval van de Romeinen uitgevonden in Friesland. En alle Europese talen zijn van het Fries afgeleid. En met bewijzen staan er allemaal in en zo. En dat is dan in de vroege middeleeuwen hebben ze dat opgeschreven. Dus dat moet wel waar zijn. En er worden steeds meer verhalen verteld dat hier een hoogwaardige beschaving heeft geheerst. En dat dat zich heeft verspreid over heel Europa. Het is fake, het is satire, het is zelfspot. Belangrijk kenmerk, hè, van als je zegt van het loopt niet, dat wordt geen ultra-rechts of dat worden geen bewegingen van nationalistische aard die zich willen afscheiden. Nee, op het moment dat een samenleving, want dit waren Friezen hoor, die dit gemaakt hebben. Friezen die midden in de Friese samenleving stonden, die dus zelfspot hanteren. Die zeggen van ja, hoor eens, hè, soms gaat het een beetje te ver. Maar dat neemt niet weg dat er dus een sterke herschrijving van de geschiedenis is geweest. Hè, want daar komt het dan eigenlijk op neer dat men dus superieure dingen gaat claimen. En dan krijg je al die gezegden, en die komen daar vandaan. Liever dood dan slaaf. En dan doet men net alsof dat uit de middeleeuwen komt. Dat is helemaal niet uit de middeleeuwen. Dat hebben ze in de 19e eeuw bedacht. Dat hoort bij dat nationalisme, vooral van de 19e eeuw. Het is van later tijd. Dan heb je dingen van Friezen knielen alleen voor God. Zo van er geen sprake van is dat een Fries voor een wereldlijk heerser zou knielen. En daar hebben ze ook zelfs een bewijs van geframed. Dat hangt in de Statenzaal hier in Leeuwarden. Het is een tegeltableau, heel groot tegeltableau. En dat stelt voor een scène uit 1555. U weet, dan treedt keizer Karel V af. En dan wordt hij opgevolgd door zijn zoon Philips II. Koning Philips II. En Philips II die moet dan wat vorsten deden, nieuwe vorst. Die moest dan overal ingezweerd, ingehuldigd worden. En daar werden geloften afgelegd. En dan is de voorstelling op dat tegeltableau nogmaals in de 19e eeuw gemaakt. Komt niet uit de middeleeuwen, de 19e eeuw gemaakt. Dan zie je, Philips zit een beetje raar op zijn troon te kijken. Omdat die Friese vertegenwoordigers, die staan zo. Nou, kom maar op. Wat wil je? Wat wil je? He, zo, allemaal zo een beetje eromheen. En dan is de gedachte dat al die provincies, al die graafschappen, hertogdomen, waar die inhuldiging plaatsvond, daar knielden ze voor hem en dan smeekten ze om enzovoort enzovoort. Maar Friezen doen daar niet aan. Geen sprake van. Geen sprake van. Volkomen verzonnen. Er heeft bij al die inhuldigingen nooit iemand geknield. In de hele lage landen niet. Dat hoorde niet bij het ceremonieel. Dus het is heel makkelijk te weerleggen. Frisia non cantat. Dat is wel de leukste en de moeilijkste. Daar is uit afgeleid, hebben ze gezegd, ja, komt uit de middeleeuwen ook. Frisia non, daar is trots op. Frisia non cantat. Adverteerden ze dat Friezen kunnen niet zingen. Nee, zo moet je dat niet opvatten. En het is ook helemaal niet uit de middeleeuwen. Het is helemaal niet terug te vinden in Latijnse teksten, hoewel er zeer veel pogingen gedaan zijn. Het is ook in veel later tijd is dit verzonnen. En dat betekende alweer, Friezen laten zich niet onderwerpen. Friezen doen niet aan de mis, want de mis werd gezongen. Dus de Friezen volgen niet de mis. Dat is een beetje enorm intens, maar en dat zit in dat kader van wij onderwerpen ons niet aan. Ook niet aan kerkelijk gezag. Maar dat is een beetje raar natuurlijk als je weet dat Friesland, en ook het huidige Friesland, dus de huidige grenzen daarvan, vol kloosters staat. En ook resten van vroege kloosters. En niet de minste. En dat hele grote gebied, waar dus ook Groningen bij hoorde, dat heb ik net verteld. Dus ook kloosters als Ter Apel, wat nu buitengewoon curieus is om te noemen. Maar daar stond dus een uitermate, en staat er nog steeds trouwens, een heel beroemd klooster dat uit de middeleeuwen stamt. Maar dat hele gebied was meer dan andere gebieden in Nederland bezaaid met kloosters. En hoe kan dat dan? Frisia non cantat. Wij laten ons niet onderwerpen. Nou, dan krijgen we de Bonifatius-mythe, wordt eraan vastgeplakt. Enfin, er is een enorme mythologisering van dat verleden. En dat is op zichzelf niet vreemd, alleen in Friesland is dat wel heel sterk
geweest. En er zijn nog steeds Friezen die zeggen, ja, maar dat Oera Linda boek zit toch wel iets in. Zit toch wel een, is wel satire, akkoord, maar ze hebben toch wel een zeker houvast zit daarin. Nou, het aardige van de tentoonstelling, het belangrijke van de tentoonstelling is dat de tentoonstelling laat zien in hoeverre er houvast is, concrete bewijzen zijn, voorwerpen, de uitbeeldingen, af en noemt u maar op. U heeft het voor een deel misschien al gezien en u zult het straks zien, die dit corrigeren. En die kunnen vaststellen, ja, dat was er inderdaad, of dat is er nooit geweest, er is geen enkel bewijs voor of van te vinden, of dat is heel erg aangedikt. Een heel aardig voorbeeld is in dat verband bijvoorbeeld die beruchte en beroemde polstok. Dat wordt zeer veel verteld, dat kom je in de literatuur tegen, ook al vanaf de 16e eeuw. Afbeeldingen van die Friezen die waren natuurlijk altijd een probleem met water, maar ze hebben er ontzettend van geprofiteerd in allerlei opzichten, ook krijgskundig. Want het was natuurlijk heel moeilijk om hier strijd te voeren. Dat gold voor een groot deel van de lage landen. Door de waterstructuur had je ook, en was het ook niet aantrekkelijk voor adel. Want die moeten grote gebieden hebben waar ze kunnen jagen en waar ze kunnen heersen. Ja, als er om de kilometer sloten is, of om de 10 meter sloten en vaarten en rivieren, dan kun je niet uit de voeten. En die Friezen, pragmatisch, wordt altijd gezegd, die weten zich goed aan te passen aan de omstandigheden. Die hebben dus een combinatie gemaakt in de middeleeuwen van een polstok die tegelijkertijd een wapen is. Dus ze kunnen voortdurend de vijand ook in hele groepen vermijden. Spring je weer over sloot, spring je weer over sloot. Slaagt een vijand erin om je te achtervolgen, draai je om, wap, kop eraf. Want er zit een bijland. En dat komt al in de laat-middeleeuwse literatuur, niet uit Friesland, maar ook uit andere streken, wordt gemeld dat die Friezen zoiets hebben. En er zijn ook plaatjes vanaf de 16e eeuw, dat je dat ook ziet. Maar de vraag is steeds van, is dat toch niet mystificatie? Want literatuur, beeldende kunst, idealiseert, verbeeldt. U moet dat nooit geloven. Dat is altijd een interpretatie van of commentaar op of propaganda voor. Dus je kunt daar nooit uit afleiden, uit zo'n plaatje, dat die er ook echt was. En deze tentoonstelling, waar dus veel wetenschappelijk onderzoek achter zit, kunt het in de catalogus zien allemaal, die heeft het bewijs gevonden dat het echt heeft bestaan. Die heeft dus de resten van zo'n polstok gevonden uit de middeleeuwen. Die ervoor doorging dat het een kaarshouder was, een kaarsstandaard, grote kaarsstandaard. En dat is nu terecht en juist geïnterpreteerd als dat voorbeeld van zo'n combinatie polstok met vechtinstrument. Dus het bestaat, dat klopt. En dat is nu het opwindende van die tentoonstelling. Dat het een verificatie-element heeft. Dat het laat zien van, nou dat hebben ze later verzonnen, wat in de literatuur staat. Maar kijk, hier hebben we een voorbeeld van een standbeeld, een reliekhouder. En het heeft dus wel degelijk in die mate bestaan. Nou, dat was de inleiding. En met het oog op de tijd ga ik nu meteen op de afsluiting af. Nee, je krijgt hier ontzettend op mijn kop als dat hier te lang gaat duren. Ik heb gisteravond ook, dus als we allemaal. Nee, ik maak een beetje een flauw grapje. Ik ga het nu wat algemener hebben over hoe je dat middeleeuwse leven, hoe je dat moet voorstellen. En dan is centraal, dat neem ik nu als uitgangspunt, de ontwikkeling van een handelscultuur. Dat geldt voor de hele lage landen, maar ook heel bijzonder voor Friesland. Wij zijn kooplieden. Wij zijn in eerste instantie kooplieden en erg anti-hiërarchisch. Dat is niet alleen een Fries punt, dat is een heel punt van de lage landen. Wij doen het graag in gilden, broederschappen, rederijkerskamers, noem maar op. En met veel inspraak en met allerlei vormen van democratie, tussen aanhalingstekens. Maar niet een eenling die besluit over hoe het allemaal met je gaat. Geen graaf, geen dit, geen dat. En dat zie je ook elders in de lage landen, waar wel graven, bisschoppen zijn, die zeer ingeperkte macht hebben en altijd dat volk, vooral in de steden, tegenover zich vinden. Maar onderschat u de boeren niet. Daar zijn we ons sinds kort ook weer zeer van bewust geworden. De boeren die van tijd tot tijd, en zeker in de middeleeuwen, de boerenopstanden, boerenoorlog 16e eeuw, die het ook van tijd tot tijd niet nemen en massaal tegen dat centrale gezag opstaan. En dat is in Friesland dus ook heel sterk geweest. En daar wil ik het nu over hebben, hoe dat water en die waterstructuur natuurlijk ook een enorm voordeel had. Er zat een theologie achter
heel kort dat vanuit de vraag van waarom zijn hier überhaupt mensen gaan wonen hier in de blubber. En altijd gedoe met water en regen en wind en noem maar op. En dat verklaart meteen de grote aanwezigheid van al die kloosters en al die monniken. Het is zeer opvallend in deze streken dat er zoveel zijn. Er is een theologie ontwikkeld in de 12e eeuw door Cisterciënsers, hervormingsbeweging binnen de Benedictijnerorde. Het zijn Cisterciënsers die de theologie hebben ontworpen dat God met opzet de schepping niet voltooid heeft. En heeft dat gedaan. Hij had die best gekund natuurlijk in 6 dagen. Maar voor zijn uitverkoren volk, zijn uitverkoren kinderen, heeft hij allerlei dingen, plekken op aarde onvoltooid gelaten. Provence, de Pyreneeën, woeste streek had hij niet afgemaakt. En hier in Friesland, in deze streken, zag je ook onmiddellijk, dit kon niet af zijn. Dit kon niet de bedoeling zijn. Al die blubber en die terpen en afval dat gedoe en dat water dat voortdurend binnenkwam. En die gedachte is actief gehanteerd. Dus Cisterciënse kloosters zijn ook in een grote menigte hier, ook op de Waddeneilanden is dat terechtgekomen. Schiermonnikoog, herinnert daar nog aan. Vanuit ook dat idee van wij moeten de schepping voltooien. Wat men ook letterlijk deed. En wat de dominees later overnemen, die zich onderaannemers van God noemen. Deze gedachte overigens in de Bijbel, komt in de Bijbel voor van uitverkoren volk. En daar haken die Cisterciënsers op in. Heeft veel ellende in de wereld aangericht overigens. Dat moet niet onvermeld blijven. Amerika is in cultuur gebracht in de 17e eeuw. Vanuit Europeanen die zeggen wij zijn uitverkoren om dit land te voltooien. Want het is ook een kale steppen Amerika. Dat moeten we ook afmaken. Dus kolonialisme heeft zich vaak gewapend met deze theologie. En dan heb ik het nog niet eens over Palestina en Israël. Waar diezelfde gedachte ook weer aanwezig is. Voortdurend op aarde tref je dat aan. Maar hier is dat echt begonnen in deze streken. Maar men zag natuurlijk onmiddellijk, want het is niet alleen maar theologie, dat dit een ideale handelslocatie was. Positie, uitgangspunt. Want handel is natuurlijk waterwegen. En tot in de 20e eeuw, pas als er asfalt komt en vliegverkeer, dan gaat het wat veranderen. Maar water, dat is... En dan kun je niet beter zitten dan hier, in deze streken. Je kunt dus via de kusten het hele Baltische gebied in, tot ver de Oostzee, ver die kant op. Je kunt in de richting van de Noordpool, wat men ook al deed, Scandinavische landen. Je kunt de Engelse eilanden natuurlijk, Ierland, langs de kust met relatief kleine schepen. Als je maar kustvaart langs de kust bleef, kon je dus helemaal zo naar beneden tot de Middellandse Zee in. En dan had je, en dat was het grote punt, al die rivieren die je hier had. De grote rivieren die Europa ingingen. En ook alle aftakkingen tot en met de Linge, de Schipbeek, noem maar op. Dat waren handelsroutes. En daar lagen dus handelssteden. En dat verklaart die mogelijkheid om van die zeevaart, kustvaart, om dan overslag te hebben. Nog kleinere schepen die de rivieren opgingen, heel Europa in. En dat heeft ons een handelsnatie gemaakt, een koopmansnatie. Dat zijn we nog steeds. Wij bestaan primair uit internationale handel. De urbanisatie, het vormen van steden, van stadjes, overal. Het is heel kenmerkend voor de lage landen, ook voor Friesland. 11 steden. Jullie hebben nog heel nadrukkelijk daar ook cultuur en folklore aan verbonden aan 11 steden. Nou, die 11 steden, denkt u niet aan steden zoals ze er nu uitzien. Ook die bewaarde binnensteden. Dan krijgt u wel een indruk hoe ver dat ging aan het eind van de middeleeuwen. Daar woonden 3, 4, 5, 6.000 mensen. Niet meer. Niet meer. Maar dat waren steden die zich ommuurden, die een gracht eromheen hadden, die allerlei eigen markt, eigen privileges claimden. En daar wil ik het dus even over hebben, wat voor koopmansmoraal zich dan in die steden ontwikkelt. Dat is algemeen in de lage landen, maar ook hier in Friesland heel nadrukkelijk aanwezig. Het eerste probleem dat ze hadden, was de rechtvaardiging van winst maken. Dat was een beetje een probleem. Zelfs de rechtvaardiging van arbeid. Want arbeid was een straf voor de zondeval. Dat speelde heel sterk in de middeleeuwen. Want u weet hoe dat gegaan is. Dus Adam en Eva die laten zich verleiden en worden uit het paradijs gejaagd. En dan krijgen ze als straf dat Adam moet werken. Dat hoefde niet in het paradijs. Hij moet nou werken, de grond omspitten, stenen eruit halen. Eva baart in pijn haar kinderen. Theologie is altijd een verklaringsmodel voor dingen die je niet begrijpt. Of je gelooft of niet, dat heeft er niks mee te maken. Het is altijd ook een verklaringsmodel. Nou, dit moest dus verklaren waarom er pijnlijke bevalling, straf voor. En daardoor is arbeid een straf geworden.
Die straf die moest je natuurlijk uitvoeren als mens na de zondeval, maar niet meer dan nodig was. Want dan was je hoogmoedig en dan wou je een wit voetje zeker boven gaan halen. Dus je moest werken om je gezin te onderhouden, plus een beetje meer voor de armen. Maar niet meer. Ja, dat stond elke markteconomie, elk kapitalisme, vroeg kapitalisme, zoals dat in de late middeleeuwen ontstaat, stond dat in de weg. Want ja, je mocht dus werken en je mocht zeker niet belangeloos, je mocht zeker niet zonder te werken geld verdienen. Dus de geld uitlenen tegen rente, uitgesloten. U weet, wij denken heel vaak dat de islam allerlei dingen heeft. Heel wonderlijk allemaal vinden we dat nu dat dat bestaat. Maar die zijn ook allemaal in het christendom geweest. Alleen vroeger. En het christendom heeft daar de oplossingen voor gevonden. Die is een andere weg ingeslagen op een gegeven moment. Maar in de middeleeuwen is er een woekerverbod. Door de kerk uitgevaardigd. Zeer streng. En woeker geldt al voor 0,00001%. Je leent geld uit en dan wil je iets voor terug hebben. Mag niet. Nou, dan staat de ontwikkeling van handel en investeringen en industrie en noem maar op, staat volkomen in de weg. Dus men had meteen een enorm probleem en dat werd ook heel snel onderkend in die steden. Vanaf de 12e, 11e, 12e eeuw zien we dat al, dat men moet rechtvaardigen dat je dus meer werkt dan de kerk vindt dat nodig was. En dat je dus het bezit vergaart. Want dat adel en hooggeplaatsten bezit hadden, werd uitgelegd als ja, maar dat hebben ze nodig omdat ze moeten besturen. Geluid dat je nog steeds wel eens hoort. Hè? Van ja, die moeten dus gewoon die voorzieningen hebben en ook die rijkdom. Ze moeten status kunnen uitstralen, hebben ze nodig. Maar de gewone mensen, de arbeiders, de boeren, die niks werken alleen voor zover dan. Dus men moet arbeid positiveren. Nou, dat wordt op een uiterst geraffineerde manier gedaan. Er wordt in de eerste plaats wordt er iets gedaan aan dat woekerverbod. Het is de grote Thomas van Aquino, een van de grootste filosofen uit de middeleeuwen. Buitengewoon moeilijk, die ik nu op een uiterst simpele wijze samenvat, in 2 regels ongeveer, die hier een oplossing voor heeft gevonden. Die zei, dat is zo, het woekerverbod, inderdaad, daar gaat hij mee. En dan zegt hij, maar arbeidsloos inkomen is het niet. Want als jij geld uitleent, dan lig je 's nachts te woelen in je bed uit angst of je het nog wel terugkrijgt. En dat is ook werk. Dat is inspanning. En daarom is het gerechtvaardigd om een percentage te vragen. Want je werkt. Het is niet arbeidsloos inkomen. Dat is geraffineerd, hè. Dat is geraffineerd. Het lijkt wel het huidige kabinet. Laat dat meteen vallen. In de tweede plaats gaat men God adverteren als arbeider. God werd traditioneel uitgebeeld, let u op de tentoonstelling ook, uitgebeeld als rechter. De strenge rechter die bij het laatste oordeel beslist waar je definitief naartoe zult gaan. Hemel of hel. Of even schoonwassen een paar miljoen jaar in het vagevuur. Dat kon ook. Maar die had maar 1 uitgang, dus dan kwam je vanzelf ook in het paradijs. Dus dat was ook goed. Maar de gedachte was dus dat je moest proberen om God zo voor te stellen als eerste arbeider. Dus die wordt dan niet meer de rechter achter de rechterstoel bij het laatste oordeel. Maar hij krijgt een hamer in zijn handen en een beitel. Hij krijgt dus gereedschap in zijn handen. Dus op kerken, in beelden, in uitbeeldingen. En dan is hij eigenlijk de eerste arbeider. De man die dus de grootste arbeid heeft verricht aller tijden. Namelijk de aarde geschapen. Dus dan wordt het verheerlijkt. Arbeid wordt verheerlijkt. Kijk maar, God was eigenlijk ook een arbeider bij het scheppen hiervan. En, dat is een punt. En dan wordt er een passage uit de Bijbel aangegrepen. Genesis 2:20. Kunt u het nazoeken. Het is een hele curieuze passage. U weet, Adam die zit in het paradijs. Eva is er nog niet, dacht ik. Nee, die is er nog niet. En God legt uit aan Adam hoe het werkt, het paradijs, hoe dat zit. Dus het eten is aan de bomen en nou, die ene boom afblijven, maar verder overal aankomen. En je hoeft dus niet te werken, hè, dus dat kun je allemaal houden. Maar het zegt God 1 ding, Genesis 2:20, 1 ding, wil je wel elke avond even het paradijs aanharken. Dus gewoon het even weer op orde brengen. En
Dat staat er, nu staat het er beschaafder dan ik het zeg. Ik zeg het zoals het er in de middeleeuwen staat. Daar staat letterlijk aanharken. Nu staat op orde brengen in de moderne vertaling. Maar ja, het is natuurlijk een beetje chic gemaakt van wat eigenlijk in die middeleeuwse tekst dan stond van de Bijbel. En je begrijpt wat de aantrekkelijkheid van deze passage was. Hé, maar wacht even, arbeid bestond ook al in het paradijs. Dus dat is niet speciaal een straf, nee. Arbeid was ook al in het paradijs. Het enige wat er gebeurd is bij de zondeval, is dat de secundaire arbeidsvoorwaarden zijn veranderd. Wat hij fluitend deed, in het paradijs, vond het leuk, plezier. Moest hij daarna in het zweet zijns aanschijns doen en de graven. Maar arbeid was er. Raffinement, dat vindt u uitgedrukt in literatuur, in verhalen, in beeldende kunst. En daar vindt u ook voorbeelden van in de tentoonstelling van wat zo'n stad dan heeft te doen. Nou, dan is verder, alles staat in dienst van het geloof. Dat is nu al een paar keer ter sprake gekomen. Geloof, ja, u kunt altijd het beste om je daarin te verplaatsen, want het is voor ons moeilijk. Voor ons is geloof in allerlei verschillende maten voor mensen iets wezen van heel belangrijk tot iets wat in de marge zit en van alles daartussenin. Maar het is voor heel veel mensen en steeds meer mensen, en dan bedoel ik het klassieke geloof, dus het geloof zoals dat 19, 20 eeuw heeft bestaan, voor de varianten die nu allemaal zijn ontstaan. Mensen zijn niet minder spiritueel geworden nu, maar hebben de oude instituten verlaten. Dus om je een beetje te kunnen voorstellen hoe vanzelfsprekend geloof aanwezig is bij iedereen in de middeleeuwen, gebruik wel eens de vergelijking van, dat zou namelijk nu betekenen als wij zouden zeggen, ik geloof niet in het weer. Dat is onvoorstelbaar. Dat zou in de middeleeuwen zijn als je zegt, ik geloof niet. Dat zouden wij zeggen, we geloven niet in het weer. Nou, bewijs me dat er weer is. Wat is weer? Ja, een zinloze discussie verder. Er zijn natuurlijk wel talrijke ketterijen. Het verhaal van de middeleeuwen is natuurlijk ook voortdurend andere opvattingen. Het woord ketterij komt van de Kataren, die daar in de buurt van Albi in Zuid-Frankrijk dus een hele nieuwe variant op het christendom bedenken. Enfin, ketterijen overal in Europa, die allemaal op hun eigen manier de Bijbel en het christendom wensen te interpreteren. Maar het is dagelijks, bij iedereen is dat vanzelfsprekend aanwezig. En dan is er, en dat is wel heel opvallend, ontstaat er, en dat is natuurlijk waar uiteindelijk de reformatie naartoe gaat, er ontstaat een soort industrie. Dat is waar de reformatie uiteindelijk dus, ook al eerst binnen de kerk, maar later toch vooral de reformatie in de 16e eeuw, echt een eind aan maken. En dat is dat de kerk eigenlijk een instituut wordt, een onderneming, een multinational, die gaat zorgen dat je makkelijk en goed in het juiste leven na de dood terechtkomt. Als je maar betaalt. En dat kan zich in allerlei vormen dan voordoen. Dat vindt u ook op de tentoonstelling, vindt u daar allerlei voorbeelden van hoe sterk dat aanwezig is. Ook dat verklaart weer dat enorme aantal kloosters dat er is. Want daar zaten de kernen, de centra, die zorgden dat je op de juiste wijze in het juiste hiernamaals kwam. Je moet, het is de periode 1000-1500 en die kenmerkt zich juist door de ontwikkeling van de kerk als multinational, die dus zorgt dat je in de hemel komt. Of zo kort mogelijk in het vagevuur verblijft. Want daar kunnen ook allerlei zielmissen, ook als je al dood bent, dan kan je familie, dat zie je al die families doen. U vindt ook een retabel, vindt u op de tentoonstelling. Dat werd heel veel gedaan, gemaakt door een familie. Dan ziet u dus de man links en op het rechterluik ziet u de vrouw en de kinderen. En in het midden vindt u een afbeelding van de heilige familie. Maria, Jozef en Jezusje, die bezig zijn. En dat is het ideaal natuurlijk, het voorbeeld. En dat is ook weer een manier om af te dingen op die miljoenen jaren in het vagevuur. Je maakt dus een gebaar, je doet een schenking. En dat werd soms ook letterlijk beloond door de bisschop. Of nog hoger, of op allerlei manieren waren daarvoor. Zelfs met geschreven brieven waarin stond dat je dus nu minder in het vagevuur hoefde te verblijven. En dat je op die wijze dus, omdat je dat geschonken had voor het algemeen belang, het eren van de kerk. Strikt genomen is binnen het christendom, het is een gedachte die velen beheerst, is het aardse leven slechts een flits. Het gaat om het eeuwige leven. Het eeuwige leven, mors janua vitae. De dood is de deur naar het leven.
denkt nu niemand meer zo over in die letterlijke zin. Maar dat was een volstrekt vastliggend gegeven. Van er was een flits op aarde, daar was de tijdelijkheid, kwam ook door die zondeval. Daardoor was de tijdelijkheid in de wereld gekomen. De ziekte, het sterven. Maar bij dat sterven werd weer de oorspronkelijke situatie hersteld. Het eeuwige leven. Alleen in die flits kon je dus... Want de aarde was gecorrumpeerd door de zondeval. Eigenlijk was de duivel de baas geworden op aarde. En je moest een beetje spitsroede lopen tijdens dat aardse leven. Om nog enigszins behouden voor Gods rechterstoel te kunnen belanden. Ongeschonden, dat lukte je nooit. Hè, want je werd voortdurend aan verleidingen blootgesteld. Maar je kon dat zoveel mogelijk beperken. Je was afhankelijk van, en daar deed je dan ook voortdurend een beroep op de heiligen, bidden, Maria, maar alle andere heiligen hielpen je daarbij. En natuurlijk de pastoor, de monniken, die hielpen je daarbij om je de juiste leefwijze steeds onder ogen te brengen. Waardoor je zo min mogelijk beschadigd dan aankwam bij dat land. Nou ja, dat was de gedachte. Er is dus ook, wordt genoteerd steeds, vooral bij nonnen, wordt genoteerd, die hebben dat ook veel opgeschreven. Maar je ziet het bij monniken ook, maar die nonnen hebben dat wat beeldender gemaakt. Die zaten niet zo vast aan regels, maar daar kom ik straks nog wel even op. Hoe je een sterfverlangen, dat wij nu alleen in medisch-psychiatrische zin kennen, in suïcale neigingen en buitengewoon akelige toestand, maar wat toen een theologische basis had. Een theologische basis van een verlangen dat je zalig mocht sterven. Dat je goed, zalig is het verkeerd woord, dat je goed mocht sterven. He, dus op het juiste moment dat je ook het juiste sacrament had gekregen op tijd. Dat was heel belangrijk, het juiste sacrament. En dan zijn er veel verhalen uit zusterhuizen, uit nonnenkloosters, dat als een van de zusters op haar sterfbed ligt, de andere zusters zich om haar sterfbed verdringen en zeggen van, zie je al wat, zie je al wat? Want de gedachte was dat je aan het eind van een lange gang zag je Jezus als bruidegom op je afkomen. Want je weet dat voor gewijde nonnen, maar zusters nemen het graag over, dan Jezus de bruidegom is. Men stelde dat ook heel letterlijk voor in de middeleeuwen, aan de hand van het Hooglied. Werd heel seksueel erotisch voorgesteld. Hij ging met je naar bed. Hij beleefde ook echt de liefde met je. Want dat stond in het Hooglied. Het Hooglied, het meest problematische boek van de Bijbel. Vanaf het begin tot nu. Men zit er voortdurend mee in zijn maag. Er staat in het Oude Testament en je kunt daar alle kanten mee op. Maar je kunt niet ontkennen dat dat gewoon een erotisch liefdesboek is. Dat gaat over huwelijk, seks. Seks beleven, genieten van seks door mensen. De kerk vond dat vreselijk. Maar die zat er aan vast, want dat hoorde bij het Oude Testament. Het is dus Joodse liefdespoëzie. Hè? Het is ook prachtig hoor, als u dat in een goede moderne vertaling, nou de huidige moderne Bijbelvertaling, heeft dat uitstekend gedaan. En dat is echt een tekst die tot de wereldliteratuur behoort. En daar hoef jij helemaal niet gelovig voor te zijn. Dat is gewoon, komt heel direct op je over. Ja, dat was het probleem in de middeleeuwen. Augustinus in de 5e eeuw, die maakt daar definitief een eind aan. Die zegt, je mag dit niet letterlijk opvatten. Zo is het niet bedoeld. Die man, die vrouw, dat is de minnende ziel. Die man, dat is de minnende ziel van God. En die vrouw is de ontvangende, gespiritualiseerd. En de kerk die vervolgt ook mensen die er blijk van geven dit letterlijk op te vatten. Er is een aandoenlijke ridder in de 12e eeuw. Die wordt verliefd op een jonkvrouw ergens. En op zichzelf al gek, want meestal was hij al uitgehuwelijkd toen hij heel klein was. En moest hij de liefde werd altijd naast dat huwelijk gezocht natuurlijk. Want in dat huwelijk, ja, dan moest je voortplanten en zo. Maar dat was geen echte liefde. Bastaarden van enige hoge komaf in de middeleeuwen waren ook altijd heel trots. Want zij waren uit liefde geboren. Hè? Dat hun ouders, die wilden echt. En zij waren niet gedwongen in. Het is een heel belangrijk element. Mijn voorlaatste boek gaat hierover. Dat heet Oefeningen in genot, liefde en lust in de late middeleeuwen. Dus daar vertel ik veel over hoe dat Hooglied ook werkt. Nou, dus verboden. En deze ridder die wordt dus verliefd op een jonkvrouw. En hij weet niet hoe hij er moet benaderen. Dus hij kan nauwelijks schrijven, want dat konden ridders niet. Dat had jij helemaal niet nodig. Maar goed, dat begint te veranderen hoor, vanaf de 12e eeuw. Maar toen. En hij roept de hulp in van een klerk.
En die zegt, kun je mij niet helpen, want ik wil eigenlijk een soort liefdesbrief schrijven. Nou, die klerk, die ook van geestelijke afkomst is, die heeft er ook geen kaas van gegeten. Maar die zegt, oh ja, het Hooglied. Oh nee, tuurlijk. En die pakt het Hooglied en die haalt er de prachtigste passages aan. Uw borsten zijn als wilde reeën en hupsee. En dit en dat, helemaal... Prachtige brief. En die jonkvrouw die schrikt zich een ongeluk. Dat krijgen we nou allemaal. Maar dan komt ineens de pastoor erachter. En dan is het afgelopen. En hij wordt de kerk uitgegooid. Hij wordt verbannen. Dus dat is werkelijk. Dus worden strenge straffen. De mensen worden vervolgd. Er zijn veel meer voorbeelden van. Je mag dat niet letterlijk opvatten. Dus die zusters en die nonnen zijn buitengewoon benieuwd aan wat er te gebeuren staat. En zouden eigenlijk een ooggetuigenverslag willen en kijken hoe ver dat kan gaan. Zie je hem al komen? En dat staat allemaal geschreven. En dan zeiden ja, in de wit, hè, altijd natuurlijk wit licht. En zo komt, en zijn armen strekken zich uit naar mij. En hij wil me ontvangen. En de mijne, dood. Ik doe letterlijk na wat er in die biografieën staat. Ze komen met name uit de kringen van de moderne devotie. Daar had je die zusterhuizen. En die schrijven eindeloze biografieën die voor geen letter deugen. Maar allemaal voldoen aan een bepaald format. Waarin dit dus ook voortdurend voorkomt. Het sterfbed. En dan ligt dat in dat perspectief van de beloning. Dus de argwaan ten opzichte van het aardse is heel hoog. Overigens moet je hier steeds weer de vraag bij stellen, die ik heel in het begin van onze bijeenkomst ook stelde. Hoe echt is dit? Dat is natuurlijk ontzettend moeilijk te achterhalen. Want dit is natuurlijk ook geïdealiseerd en geformateerd. En er wordt op een gegeven moment een sterfverlangen toegedicht aan ontzettend veel mensen. Dus dat een samenleving beheerst zou zijn, en dan niet alleen de geestelijke, beheerst zou zijn door de gedachte van, ging ik maar dood. Dan denk je, hoe reëel is dit? Daar zijn allerlei soorten van antwoorden op te geven, maar niet een heel duidelijk en snel antwoord. Dat is een vraag die je ook steeds moet blijven stellen. Van literatuur en kunst liegt. Maar soms liegen ze de waarheid, maar ze hebben die vertekeningen en die leugens nodig om jou te overtuigen. Dat doet literatuur nog steeds hoor. Dat is niet iets van de middeleeuwen, dat doet literatuur nog steeds. Literatuur vertelt u niet de waarheid, ja, een onderliggende waarheid. Maar wat er aan de oppervlakte staat, dat is bedoeld om u te manipuleren. En mij, en dat doe ik ook trouwens in wetenschappelijk werk. Het gaat om, dit moet ik toelichten, maar dat zie ik vanaf door de tijd. Maar het probleem stel ik bij deze, dat u weet waar dat op slaat. Met het oog op de tijd, nog even deze houding. En ik zei, die uitzicht dus verder in een hele industrie, de reliekenindustrie. De mirakelen, u vindt reliekhouders, vindt u ook op de tentoonstelling. Daar waren wonderen aan verbonden van allerlei aard. En daar was men zeer geïnteresseerd in steden en plekken om die relieken te hebben en kerken. Want dat bracht de eerste vorm van toerisme. Er kwamen veel mensen die relieken bezichtigen. En die bleven natuurlijk daar, de bieraccijnsen, daar werd enorm aan verdiend. En eten en drinken, dus de eerste vormen van toerisme. En er worden allerlei wonderverrichtingen aangekondigd. En als je het juiste gebed hebt en het juiste kaarsen plaatst en geschenken geeft, en dan word je weer beloond. En dan verhoog je je kans op dat hiernamaals. Aflatenindustrie is er enorm. Maar vooral die industrie in relieken is uitermate interessant. Ook hier in Friesland is er een enorme reliekenverering geweest. Ook kleine kapelletjes. En dan ging het natuurlijk altijd om dat je belangrijke relieken moest hebben. Dus niet van een of andere anonieme figuur, dat was niet interessant. Dus er zitten ook altijd brieven bij, middeleeuwse brieven. Die zijn vaak bij het botje of de elleboogpijp of weet ik veel, zijn erbij gevoegd. En dan zie je zo'n briefje erbij. Dat is ook middeleeuws. En ik zal je één ding vertellen, het klopt nooit. Er is werkelijk nog, en met de moderne technieken kom je een heel eind, hè? Want je kunt tegenwoordig met zo'n reliek, met die koolstof, de moderne ontwikkelingen, kun je vaststellen uit wat voor tijd het is. Vrij scherp. En dat bewijst nogmaals wat we overigens al eerder al veel meer hadden bedacht. Van het klopt echt nooit. Nou, het meest in trek waren natuurlijk relieken van de heilige familie. Maar ja, die waren vertrokken naar boven, dus dat was een beetje lastig. Dat was niet achtergebleven. Dus je moest dan de dingen hebben die waren achtergebleven. Bijvoorbeeld de voorhuid van Jezus. Want er was een Joods jongetje en die was besneden.
Dus dat was op aarde gebeurd. En er zijn nu op aarde nog 7 voorhuiden van Jezus. Waarvan 2 in Zuid-Amerika en 5 maar hier in Antwerpen. Dus als u het een beetje dicht bij huis wil zoeken. Onze Lieve Vrouwenkathedraal in Antwerpen heeft een voorhuid van Jezus. De echte! Maria was ook een probleem, want die was ook ten hemel gevaren. Maar die had gelukkig het kindje op aarde gevoed, want ze had een aards leven geleid. Dus er is 7 hectoliter moedermelk van Maria bewaard. Dat vindt u echt heel veel. In Europa al, vindt u overal. En er staat altijd druppels moedermelk van Maria. En ook brieven, Middel-Nederlandse brieven erbij allemaal, dat het daar precies staat. Maar het gaat nog verder, want er waren natuurlijk ook mindere relieken. Hoe kwam je eraan? Ja, het ging toch altijd over uit de eerste eeuwen, heiligen uit de eerste eeuwen. En dat was niet zo makkelijk. Dus er is heel snel een handel ontwikkeld zich, waar men helemaal niet eens zo erg geheimzinnig over doet. Het is heel wonderlijk. De abdij van Egmond in Noord-Holland, een van de grootste abdijen van Europa geweest. Helaas door in de opstand vernietigd. Maar de abdij van Egmond, Benedictijnen, de meest arrogante orde die er was, die had een mooie bron van inkomsten tot stand gebracht. Namelijk een industrie en relieken, die je op bestelling daar kon plaatsen. Daar plunderden ze hun eigen kerkhof voor. Dus dat was het voorraad. En die hadden alle prijsklassen. De goedkoopste waren Ursula en de 11.000 maagden. Dat is een bekend verhaal, die naar Keulen waren gereisd en die 11.000 maagden waren daar vermoord. Nou had je 11.000, daar kon je echt 3 voor de prijs van 1. Dat werk. Kreeg je allemaal botjes. En ook de onnozele kinderen waren heel goedkoop. Maar er waren er ook 10.000 geweest, dus dat kon je ook. Maar zo had je allerlei prijsklassen waar je kon kiezen. Want dat bepaalde natuurlijk wel in hoeverre je dan ook pelgrims kreeg. Want ja, dat is. En nou is wat je dan toch het meest verwondert, is dat hier helemaal niet zo geheimzinnig over gedaan werd. Want als je zo'n industrie opzet in Egmond, maar dat was natuurlijk overal, dan blijft dat niet onbekend. Maar daar heeft de kerk een prachtige, weer Thomas van Aquino, dat is heel moeilijk hoor, maar die heeft uiteindelijk allemaal buitengewoon handige, pragmatische dingen. Dat is het begrip van de Pia Fraus. Dat is, zouden wij zeggen, het leugentje om bestwil. En daar is de kerk dol op de Pia Fraus, de heilige leugen. Dus we weten wel dat het niet waar is, maar daar gaat het niet om, als ze het maar geloven. En daar worden wij heel cynisch van. Maar dat was in de middeleeuwen van Gods wegen zijn, kunnen wij niet bevatten allemaal, zijn wonderbaarlijk. En hij weet dat de mens heeft behoeftes, de zwakke mens die na de zondeval ziek, zwak en misselijk is geworden. En dan dus daar voortdurend door die duivel verleid wordt en bedreigd. Die heeft hulp nodig en die wil houvast hebben letterlijk. Nou ja, dan doe maar een ander botje. En als die maar gelooft dat het is van de heilige Laurentius. Nou, die industrie die wordt, en daar kom ik niet meer aan toe, dus daar sluit ik nu mee af. Die industrie die wordt in de 14e eeuw, 15e eeuw, en dat zie je in Friesland ook heel duidelijk gebeuren, gevolgd door een herontdekking van de natuur. En dat is de erkenning. En dan zie je ineens, waarbij dit geloof allemaal niet verdwijnt. Dat blijft ernaast staan. Dat wordt ook een beetje een strijd die uiteindelijk naar de reformatie ook leidt. Maar de herontdekking van de natuur. En dan wijst men allerlei bijbelplaatsen aan waarin staat dat er op aarde blijheid mag heersen. En dat God vrolijkheid, denkt u aan spreuken, dus die bijbelboeken die veel spreuken hebben. Dan vind je allemaal van die spreuken dat ook vrolijkheid in Gods huis dient er te zijn. En daar bedoelen ze de aarde mee. Dus je mag wel genieten. Er staat, en het paradijs is niet weg. Dat ligt op aarde nog steeds. Dat is alleen gesloten. Je komt er niet meer in. Er staat een engel met een vlammend zwaard. Michael staat ervoor. En ze zijn eruit gegooid en je komt er niet meer in. Maar het paradijs heeft wel 4 stromen. En dat is waar ze dan vanaf de 14e eeuw steeds meer de aandacht op vestigen. Door die 4 stromen, die werden geïdentificeerd. De Eufraat, de Tigris, de Nijl. De 4e altijd een beetje onduidelijk in de middeleeuwen. Of dat de Donau is, zelfs de Rijn. Maar goed, doet er niet toe. En daardoor kwamen al de voorzieningen en de mooie dingen van het paradijs via die 4 stromen, stroomden over de wereld. En daar zaten vruchtbare kruiden in, medicijnen. Vrouwen die geen kind konden krijgen en vruchtbaarheid wilden bevorderen, die gingen aan de oevers van die rivieren, want daar vond je
kreeg je die zegeningen, kon je meteen je eigen maken. De Nijl was heel geliefd om daar naartoe te gaan. Als je een kind wilde, dan ging je dus langs de. En, nou ja, er zijn dus allerlei wegen. En dat motiveerde ook die gedachte van paradijs is er nog steeds. En vrolijkheid mag en je mag genieten van de natuur. En dan krijg je iets heel nieuws dat naar een soort erotieke en seksuele revolutie leidt. Die ik in mijn voorlaatste boek ook uitvoerig heb proberen te beschrijven. Maar het gaat hier om de tentoonstelling. En de tentoonstelling laat zien dat er wel degelijk andere middeleeuwen in het noorden zijn die zich inderdaad kenmerken door een veel vrijgevochtere houding. Geen centraal bestuur, maar lokale belangen en behartigingen. Maar die wel degelijk ook heel religieus was. En waar God ook heel nadrukkelijk, Frisia kan dat, kortom. Gefeliciteerd met uw tentoonstelling, geniet ervan, ga 2 keer kijken. 1 keer als het druk is en 1 keer als het niet zo druk is. Dat is altijd een handige manier van tentoonstellingen bezoeken. En dank u wel.